Bonjour, ik ben druk bezig met het oogsten en verwerken van de oogst. Want we hebben zoveel dat ik maar eens begonnen ben met experimenteren met wekken, drogen. Nou, drogen deed ik al een beetje. En inzouten. En dat wou ik even laten zien, want ik vind het toch best wel erg leuk. Kijk, ik heb voor het eerst bonen ingezout. Nou, dat is een week geleden. Het ziet er nog wel heel groen uit. Ja, je denkt gewoon dat het gaat rotten, maar dat doe ik niet. Nou, hier heb ik weer gedroogde courgettes. Dat doe ik normaal gesproken achter op het dashboard van onze bus. Maar ja, Sander is alweer een weekje weg in Nederland. En ik doe het nou gewoon in de zon. Laat het zo wel even zien. Nou, dit zijn komkommers. Die zijn dit jaar ook echt goed. Niet bitter. Deze heb ik gewoon in de azijn en dan hup in de pot. En deze heb ik met kruiden en zo. En die heb ik ook nog gewekt. Dus ja. En bramenjam. De bramen doen het hier ook goed. Net als in Nederland. En ik droog ook heel veel brandnetelthee voor de hele winter. Brandnetelthee met goudsbloemetjes. Wat hebben we hier nog? Oh ja, met vlierbloesem. En ook met munt. Nou, hier ligt de droge knoflookoogst. Daar zitten we al aardig van te snoepen. Erg lekker van die verse knoflookjes. De uien. En hier de aardappelen. Dat waren er dit jaar niet zoveel. Maar ze zijn wel erg lekker. En de wortels, die haal ik er nu ook alvast uit. Want ik zie alweer woelmuizen. En de vorige keer had ik ze erin laten zitten tot oktober of zo. Maar ze zijn aardig groot geworden. Maar nou beginnen ze, ik heb geen zin om woelmuizen te kweken. En het zijn nogal een beetje vreemde vormen allemaal. Dus waarschijnlijk heb ik er iets te veel mest in de grond gedaan. Hier heb je de pastinaken. Er was er ook al eentje van opgegeten, dus die heb ik ook. Maar dat zijn echt, kijk joh. Misschien een soort afleidingsmanoeuvre voor de woelmuis, ik weet het niet. Maar het zijn geen echte mooie pastinaken geworden. En dit is alweer de eerste bak. Pas geoogst, dat is nou ook mijn taak. Want Sander doet dat normaal gesproken. Maar dat ziet er ook, wordt mooi geel. Dus dat gaat ook de goede kant op. En de vriezer ligt natuurlijk ook al vol met sperziebonen en snijbonen. Maar ja, omdat onze stroom niet zo stabiel is natuurlijk. We zijn afhankelijk van de zon. Wil ik niet de hele vriezer vol leggen. Vandaar die gezouten snijbonen. En dit zijn sperziebonen. Die zijn aan het fermenteren. Volgens het recept van Verrot Lekker van Christian Wij. Dus ik ben heel benieuwd wat dat wordt. Nou, hier ligt weer de oogst van vandaag. Een paar wortels. Komkommers. Courgette. Kijk, en hier ben ik de courgette aan het drogen. Het staat uit de wind. Het waait heel hard. Noordenwind. Maar met die... zo gaat het goed. En dan ga ik voor vandaag die rode kool daar oogsten. En dus kijken of ik die kan wekken. Hij zit een beetje die ander in de weg. En deze is best wel groot. Dus ik ga het gewoon proberen. Kijken hoor of het gaat. Oh, mag eens. Nou, trek hem er maar gewoon uit. Ja. Oei, oei, oei. Dat is stevige. Kijk, nou heeft deze kool wat meer ruimte. Ik hoop dat hij nog zin heeft om een beetje te gaan groeien. Ik geef hem gauw wat mest en wat water zo meteen. En dan ga ik aan de slag met de rode kool. Schoonmaken, schaven, koken en dan wekken. Ik ben heel benieuwd. Nou, à plus!